we gaan kijken naar hoe we Ameland ook in de toekomst bereikbaar gaan houden. De vaargeul tussen Holwert en het Ameland stiet al langere tijd onder druk. Rijkswaterstaat onderzoekt alternatieve mogelijkheden om het eiland bereikbaar te houden. Wat we zien is dat die vaargeul dichtslipt op dit moment en daardoor moeten we heel veel baggeren. En ja, dat kost heel veel en het is ook niet goed voor de natuur van de Wadden. Ja, en we gaan nu kijken of we andere oplossingen kunnen verzinnen om Ameland goed bereikbaar te houden en ook rekening te houden met de natuur. Die opties werden onderzocht in hoe de eilanders zelfs. Tijdens een participatiebijeenkomst in Halm op het Ameland waren ze informeren en mochten ze zelfs meedenken. We weten dat het een varende verbinding gaat worden. Dat is in ieder geval zeker. Er waren mensen die hadden voorgesteld, leg maar een brug aan. Eerder is een tunnel genoemd, doe een monorail of doe een kabelbaan. Die zijn allemaal genoemd. Ja, die zijn allemaal afgevallen omdat ze allemaal ofwel te duur zijn ofwel te veel impact hebben op de natuur van de Wadden. Dus we weten dat we blijven varen. Maar het varen mag dus wel drastisch aangepast worden. Onder meer het verplaatsen van de haven van Holwert naar Verwert wordt nou onderzocht. Een flinke opgifte dus, ook voor een eventueel nieuwe concessiehouder. We weten in ieder geval dat tot en met 2035 dat het blijft zoals het is. Dan loopt de komende concessie en dat gaat volgens de voorwaarden waar nu eenmaal de concessie voor wordt gegund. Dus we weten dat er tot dan toe de vaargeul op dezelfde maat wordt gehouden. En we weten dat de boten zo blijven varen zoals in de komende concessie allemaal geregeld is. We verwachten wel dat er nu op wordt ingeschreven. En daarna hopen we dat we met een oplossing komen die ook voor nieuwe reders aantrekkelijk is.